Ja? En dan gaan we zonder meer door naar de eerstvolgende, of de eerste van deze tweede ronde. Jullie hebben haar net al gezien. Dames en heren, mag ik een warm applaus voor Karin van Kanthout. Ja, nu meteen. Ik heb een gedicht dat ik echt net heb afgeschreven, dus ik hoop dat ik hem ken. En die is voor al mijn vriendinnen en vrienden die allemaal zijn komen kijken. Dank jullie wel. Wij zijn de vrije vrouwen. Degenen die niet worden gedefinieerd door ofwel zijn getrouwd. We hebben onszelf uit hokjes geknipt. We zijn onze eigen weg gegaan. We zijn 3, we zijn 80. En soms zijn we ook man. We zijn niet bang om alleen te staan. Onze haren in de wind. We zijn prachtig. Wij zijn de vrije vrouwen. Je ziet ons in ons eentje. Vlinderen door de stad. Stilletjes het woud ingaan. Met een rugzak de wereld over. Strijden voor vrede. Spelen met kinderen, we luisteren naar ons hart. Wij zijn de vrije vrouwen. Vroeger werden we verbrand. We zijn door zwarte nachten bemind. Alleen gelaten, onbegrepen, onvergeduwd, maar toch blijven staan. We kennen onze zwakke plekken, ons lichaam, de boosheid, de pijn. We zijn wie we willen zijn. Wij zijn de vrije vrouwen. En deze over suikerziekte. Het einde van de sinaasappeldagen. Het is niet erg dat je eilandjes niet, dat je anders uitdroogt. Het is niet erg. Niet erg. Oma had het ook, maar die is... Het is niet erg. Je kan er heel oud. Haar ogen waren rood. Het is niet erg. Haar benen afgezet, omdat haar tenen zwart. Het is niet erg, het is niet erg. Gewoon op je eten letten. En elke dag, het is niet erg. Kijk, die kleine jongen ook. Misschien kan jij hem leren, samen in sinaasappels proberen. Dat het niet erg is. En dan is mijn moeder is ook gekomen, dus ik heb een gedicht van mijn moeder. Die heeft ze al een paar keer gehoord, maar goed, oké. Okay. Mama, tussen ons in liggen hele steden, onontdekte werelddelen, koffers vol klokken uit het verleden. Stil zijn ze blijven staan, op de momenten dat ik ben weggegaan. Maar heb jij ooit de zee onder de grond horen ruisen en de zwaluwen gevolgd die niet wilden luisteren? Heb jij ooit de na... Ben jij ooit zo hoog opgetild door wilgenbomen dat alle wereldtaal door je haren stroomde? Liet jij ooit je wonden lezen? Terwijl de veren die je volgden allemaal naar jezelf wezen. Hij duurt echt nog langer, maar kan niet meer, hè? Van de ene rebel gaan we door naar onze